We hebben vandaag 10 studenten op bezoek die dankzij de organisatie Ja Ik naar hier zijn gebracht. Wat we willen doen is die jongeren echt inspireren, zodat zij weten wat kan ik later worden, wat moet ik gaan kiezen als ik bepaalde vakken kies op school. We nemen de jongeren vandaag mee in de wereld van de radiologie, we nemen ze mee naar het OK en de dialyse. Dus vandaag zullen ze heel veel daarover leren. Ze zullen niet alleen leren, maar ze moeten op het einde van de dag ook een presentatie maken. Dus ze moeten echt ook laten zien dat wat ze hier geleerd hebben, dat dat heel toepasbaar is voor hen. En zo hopen we echt om hen een heel inspirerende dag te geven. Mas hoop ik ook, over die OK-kamer, dus de operatiekamer, dat is een hoop interessant. Dat ik heb een chirurg, maar ik hoop interessant. Maar essa hoop die gym, diferente tools, diferente number. E também mais essa quanto stress você vai ganhar dentro do teu doctor por zo'n drabo visual. Well, algo assim die ja, nós assim tiki die operatiekamer. Depois nós mostramos scanner lang, meneer CT scan, MRI scan. Maar ja, hoop je leuk. Dan também assim nós tiki die nieren lang. Ja, maar ja, hoop je leuk. Ik heb een chirurg, maar ik ben grande, dus ja, de operatiekamer, maar je tiki mas leuk. Zodat ja, ik heb een chirurg. Ja, pa operaren. Me dá great também como nós também visitamos diferentes lugares. É echt algo apart de just bij school. Maar ben ik niet aan maar ik echt quer estudar. Para médico algo assim, pero meu outro colega não está echt interessado, dus dat is nice. Het programma in de picture, nós visita cada vez outra companhia, para sobre nós bezig assim na ética laboral, liderazgo personal, ownership, pero também para nós assim que é importante na piri trabalho. Met punten sempre qua companhia boque visita. Foi começamento aí passado cava na puntra na quer visita hospital. Dus met de punten has we best para me pocket na morrer de bisa. Dus eigenlijk vooral oude que nós quer sacar Kiko está inserir el trabalho, Kiko está ética laboral, para fazer tremendo trabalho. Ou seja, sobre 10 de nós, muito não conta para estudar, na preparação, aqui não tem estudo, bom, para fazer algo outro, então, dus que está querendo, não está gosta para trabalhar em hospital, Kiko está trabalho. De dois, Kiko está requerir para botar bom de trabalho e também ética laboral. Alá Madrid!